restaurant De Rietschans aan de Meerweg in Haren wordt overgenomen. De huidige eigenaren Frans en Lisbeth Kappenburg hebben besloten om er een punt achter te zetten. Het koppel is inmiddels 72 jaar en vindt het mooi geweest. De nieuwe eigenaren worden Tjerk de Vries en Bert Keukenkamp van DVK Groningen. Zij exploiteren onder andere restaurant Kaaphoorn aan het Paterswoldse Meer. De Rietschans brandde een aantal jaar geleden af toen Kappenburg net eigenaar was. Hij heeft de zaak toen samen met zijn toenmalige compagnon weer opgebouwd. Een aantal jaar later bleek dat mijn compagnon toch heel druk was met andere zaken wat voorrang aan gaf. En toen hebben we elkaar op een goede manier zijn we afscheid van elkaar genomen. En dat was dus op 1 januari 2020, niet wetende natuurlijk dat er een maand later dat de corona uit zou breken. En die corona bracht een hoop ellende met zich mee. Ik had eigenlijk het idee, op mijn vrouw had ik het eigen idee van nou, we gaan dit een half jaar tot een jaartje doen. En dan kunnen we het overdragen aan een van onze bedrijfsleiders of we zoeken extern iemand die de zaak wil overnemen. Maar ja, de afgelopen 2 jaar werden wij geleefd door iemand anders. En dat ben ik mijn hele leven natuurlijk niet gewend geweest. Hè? Want het was open en dicht en sluiten en dan weer open en allerlei beperkingen zo. En ja, je had geen grip op je eigen bedrijf. Dat vond ik heel vervelend. Kappenburg denkt er nog niet aan om met pensioen te gaan. Ik ben al 3 jaar bezig met een project aan de Emmalaan, aan de afrit van de A28 in Haren, waar voorheen het Postillon Hotel stond. En de bedoeling is dat dat hele gebied wat plat gaat, al die gebouwen gaan weg. De benzinepomp is inmiddels al weg. En dat daar dus een nieuw hotel wordt gebouwd en een aantal 100 stuks appartementen, 80 tot 100 appartementen. Komt u in de toekomst hier nog wel weer een keer een hapje eten? Vast wel. Ik vind altijd, je moet de eerste paar maanden moet je een nieuwe eigenaar niet voor de voeten lopen. Want die gaat toch zijn eigen systeem volgen. Maar ik zal ongetwijfeld zomer hier eens een keer op het terras een glaasje wijn drinken.